sportwagens en gewone gezinsauto's. Dat is natuurlijk het meest interessant voor de mensen, de auto's die nieuw zijn hier. En door zijn motortechnische kwaliteiten opvalt, maar meer nog door het gebruik van hout en leer in het interieur. Niets lijkt hier op een autofabriek. Toch is deze immense timmerfabriek een van de grootste onderdelen van het concern. Met bijna uitgestorven vakmanschap wordt gewerkt aan de diverse componenten die de Rolls-Royce dat geheel eigen geraffineerde karakter geven. En de precisie is door geen computer te evenaren, zeggen ze. Hier kijken we in de veneerafdeling, waar notenhout tot flieterdunne plaatjes wordt verwerkt, wordt opgelijmd en de basis vormt voor de diverse accessoires die in de auto de klassieke chic accentueren. Het materiaal ondergaat een groot aantal bewerkingen voor het goed genoeg wordt geacht in de auto te worden gemonteerd. Zoals bijvoorbeeld het glanzende dashboard dat helemaal met de hand gemaakt het visitekaartje is van deze auto, gezien vanuit de optiek achter het stuur. Naast het hout neemt ook de leerafdeling een belangrijke plaats in bij dit Engelse merk. Het lijkt wellicht wat rommelig, maar hier ligt en hangt voor een vermogen aan allerduurste leersoorten die hier voor de stoelen, consoles en andere interieuronderdelen worden verwerkt. Ook hier weer op een aantal naai- en stansmachines na alles handwerk dat de klok slaat. En niet te vergeten, de nauwkeurigheid wordt hier nog met de liniaal en niet met laserstralen gemeten. Heel nauwgezet is ook de controle van de huiden op zwakke plekken die meteen worden gemarkeerd. Vervolgens worden de diverse mallen op het goede deel geplaatst om daarna met behulp van een persmachine tot de juiste vorm voor arm- en rugleuning of hoofdsteun te worden verwerkt. Hier, net als bij het hout, waan je je absoluut terug in de tijd. High technology, computers en robotlijnen zijn hier totaal onbekende begrippen. Rustig vakmanschap, echte haast heeft niemand, geldt hier als belangrijkste norm. Probleem is alleen waar steeds meer jonge mensen te vinden die zo vakmatig met dit ambacht kunnen en willen omgaan. Want zelfs de hoofdsteun is handenarbeid en wordt op een andere afdeling even later ook met de hand gecontroleerd. En dat is wat zeer sterk opvalt in deze fabriek. Als ze niet bezig zijn het product handmatig te vervaardigen, dan wordt het wel door honderden paren ogen gecontroleerd. Alles wordt gecheckt, bekeken, aangekrijt en soms pas na 7 of 8 complete inspecties goed bevonden om de fabriek te verlaten op weg naar de klant. Controle en nog eens controle die nooit mag verslappen, want klant is hier geen koning. Voor dit merk is de klant een bewoner van een andere planeet die zich het genot van dit voertuig met de knip van een vinger kan toe-eigenen. Alsof het om een operatiekamer gaat, zo nauwgezet kijkt men naar alles. En als een Rembrandt wordt het bijgewerkt wanneer iets niet echt in orde is. En als hij dan wel klaar is, wordt hij glanzend gepoetst en staat hij in volle glorie even later te pronken. Alhoewel aan deze nog iets mankeert. Het beroemde handelsmerk op de neus van de auto, de zogenaamde Flying Lady. Zij wordt bij de buurman van Rolls-Royce, de vroegere vliegtuigfabriek Vickers, gemaakt. Eerst wordt van was een vorm vervaardigd die later de gegoten roestvrijstalen dame wordt. Nou, daarmee begint het dus met was. En tenslotte is dit het eindproduct, dat wil zeggen voordat ze gepolijst zijn. Dit zijn er 10 in totaal en die komen dus op even zoveel Rolls-Royces te staan. Ze moeten dan nog worden gepolijst. Als ze eenmaal gepolijst zijn, dan ziet de Flying Lady er echt stralend uit. Dan weet u allemaal dat je mag aan een auto geen uitstekende delen hebben die gevaar op kunnen leveren bij een botsing. Mocht je nou onverhoopt met zo'n auto een aanrijding krijgen, dan gebeurt er dit. Want aan alles is bij deze auto gedacht, zo ook
met de Flying Lady. Rijden in een Rolls Royce klinkt als een Stradivarius verstopt in een geluidsdichte capsule zwevend door de ruimte tussen maan en aarde. Met andere woorden, je weet dat het er is, maar je hoort het niet, het motorgeluid. Terwijl je bij thuiskomst achterloos de autosleutels op de schoorsteenmantel mikt en met een cd van je Woody Manuin je realiseert hoe schitterend een viool kan klinken. Tja, er moet